Nou, kun je vertellen hoe je hier nou bij bent gekomen? Waarom heeft deze tekst jou zo aangetrokken? Dat je dacht van, wauw, hier moet ik mij echt opstorten. Het is goed om te beginnen, denk ik, met zeggen dat ik een West-Fries ben. Oké. Dus van de andere kant van het water. Ja. Ja. Wie zegt West... Ja, jullie zeggen misschien Noord-Hollanders. West-Friese horen er wel bij en wie zegt West-Friese hoort niet bij, wie zegt nee? Ik zie daar toch nog één dwarshaas achter, oké. En de rest die zegt West-Fries hoort er wel bij, doe maar even omhoog. Kijk, jullie krijgen hier allemaal subsidie om Fries te leren praten. En bij mij werden ze eruit geramd vroeger. Ik mocht geen school zeggen. Dus dat is even een verschil. Oké, school is al van squallen. Het echte West-Fries, wat ik helaas niet zo goed geleerd heb, lijkt best wel een beetje op Fries. Maar je hebt ook Oost-Fries en Noord-Fries. En dat heeft me altijd wel gefascineerd. Ja, want ik hoorde jou ook de term subsidiefries gebruiken. Ja. Kun je uitleggen wat dat dan ik heb een jaartje in Jesterijn gewoond, toen ik hier al mee bezig was. Ik was eindelijk weggegaan uit Amsterdam. Ik dacht, nou, moet een jaartje in Friesland wonen, daarna een jaartje in Vlaanderen, Duitsland, India. Om alle sporen een beetje na te gaan. Ja. En toen ik in Jesterijn woonde, daar praten ze allemaal heel goed Fries. Toch zo'n cursus gedaan bij de AFUC. Oh, AFUC. In Leeuwarden. Ja. En toen zeiden ze daar in het dorp, maar dit is helemaal geen echt Fries. Waarom niet? Nou, dat is gay Fries of zo? Of nee, gay Fries? In ieder geval homo's. Nee. Homo's, oké. In ieder geval, dat is kunstmatig. Kunstmatig plus, als je het niet van je moeder hebt geleerd, dan ja... Nee, precies. Want dat heb je in Friesland er ook wel een beetje. Je hebt van die aantal van die gay Fries. En dan ben ik net in mijn enthousiasme. Ik kom weer helemaal in die cultuurhistorie van de Friesen terug. Ik krijg het gevoel terug. Ik begin weer Fries te praten, maar dan is één woordje niet helemaal goed. En dan gaan ze je verbeteren. Nou, we zouden hier een hele avond kunnen praten. Ik heb alle respect voor de Friese taal. Maar hoe het geschreven wordt, zoveel mogelijk afwijkend van Nederlands, Engels, Duits. Bijvoorbeeld Wien en Lan. Ja. Kijk, in de Oud-Fries is gewoon wind en land. Oké. En daarom is het in het Engels, Nederlands, Duits, Deens, alle Scandinavische talen ook allemaal wind en land. Ja. En kijk, je kan het wel uitspreken als Wien of Lan. Dat is allemaal prima, maar het is wind en land. Oké, dus het is... En als je het zo schrijft, dan zie je gelijk al veel meer de verbinding met de rest van Noord-Europa. Oké, dus eigenlijk zeg je dat het modern Fries meer verbasterd is van het Oud-Fries. Nou kijk, het is een identiteitsding natuurlijk ook. En kijk, als je woorden gebruikt die veel op Hollands lijken, dan kun je die subsidie nog wel eens kwijtraken. Dan hebben we de laatste teksten uit de Oeralinda. En die ben tiege, nieuwsgierig en wichtig. Want wat wordt daar verteld? Oer de ethiek van de Friezen. Wat maakt het hier nou een echte Fries? Kom maar, Jan Ot. Freya was wit als sneeuw bij het morgenrood. En het blauw van haar ogen was mooier dan de regenboog. Schone Freya. Als stralen van de middagzon blonk haar haar, dat zo fijn was als rag. Kundige Freya. Ontsloten haar lippen, dan zwegen de vogelen en verstilden de bladeren. Geweldige Freya. Door de kracht van haar blikken streek de leeuw voor haar voeten neer en hield de adder zijn gif in. Reine Freya. Haar spijs was honing en haar drank was dauw, verzameld in de kelken van bloemen. Verlichte Freya. Het ene wat ze haar kinderen leerde was zelfdwang, het andere was liefde voor deugd. En als ze oud genoeg waren, leerden ze hun de waarde van de vrijheid kennen. Maar als we dan dus inderdaad een invulling willen hebben van wat is vrijheid en wat is vrijzia ook, dan begint het eigenlijk heel persoonlijk, zoals we dat uit de Oeralinden opmaken. En dat is echt gewoon dat je de meester over jezelf wordt en zowel jezelf kunnen bedwingen als dwingen. En ook als iets je tegenstaat of je bent ergens bang voor of wat dan ook maar. Maar ja, dat je je daar niet door laat intimideren, want jij weet waar je naartoe wilt, je weet wie je bent. Laten we eerst even Jan Ot bedanken voor zijn kundige uitleg van de Oeralinda Codex. En een heel warm applaus voor al deze prachtige acteurs hier die door P zijn samengebracht. En dan gaan we ons opmaken voor Sowilo.